Wien en Sinne, beide binnen bronnen van kernenergie. En het leek het logisch om die twee te combineren. Dat kan nou een stuk goedkoper, toch Wiemoen en Sinnepaneel net elke pad op het stroomnet aan te sluiten, maar beide te combineren. Nou, de prijs van een extra aansluiting is heel verschillend per locatie als je dat onvrij. Maar voor u zit dat rond de €30.000 wat dat wel scheelt. Westra kan die Fransje zonder die extra aansluiting en van eind dit jaar ondernemers ook. Netwerkbeheerder Liander denkt dat zo'n tiental miljoen euro schelen kan. De potentie is dat we met deze duurzame energieontwikkelingen op een veel betaalbaardere manier energie kunnen ontsluiten. Dus meer mensen zouden kunnen meedoen? Meer mensen zouden kunnen meedoen. Ja, het is de eerste keer dat we deze oplossing in Nederland realiseren, maar met heel veel potentie. Wien en Sinnestroom komen middels deze installatie bij elkaar. En dat werkt goed. Nou, het interessante is dat zon en wind eigenlijk twee hele aparte werelden zijn en die hier samengebracht worden. En we hebben onderzoek gedaan en het blijkt eigenlijk dat maar in 3% van de tijd zowel zon als wind gelijktijdig energie leveren. Dus wat hier gebeurt is eigenlijk dat we die twee energievormen combineren op één infrastructuur, omdat ze maar zo weinig gelijktijdigheid hebben. Het zorgt ook nog voor een stabielere stroomtarief. Het gaat ook om meer dan geld alleen. Wij willen eigenlijk onze CO2-uitstoot compenseren door de opwek van groene energie. We hebben alleen een groenverzetbedrijf en daarin verbruik je een prot diesel. En wij willen daar wat van waarom van. Dat is onze insteek. En er zijn nog genoeg lege daken bij Wiemoen te vinden dat je Wien en Sinne combineren kunnen.